Vanwege internationale dreigingen wil Defensie opschalen. Zeeuwse bedrijven schieten nu te hulp met hun kennis en kunde. Nou ja, heel graag. Onze afzetmarkt is met name nu Duitsland en Zwitserland. Dus omdat ons product zo geschikt is en multitoepasbaar is, willen we heel graag samenwerken met militaire doeleinden, zoals het leger. En wat heb ik verder voor je in deze Zeeland nu? Rijlessen volgen als je al je rijbewijs hebt. En wordt het nou zoet of blijft het toch zout? Goedenavond. Zeeuwse bedrijven gaan Defensie helpen. Daarover zijn afspraken gemaakt tussen de provincie en het Rijk. De bedrijven gaan nadenken over hoe ze het leger met slimme innovaties kunnen helpen tegen dreigingen van buitenaf. Denk daarbij bijvoorbeeld aan drones, AI of met lichtmasten. In Goes staat dit bedrijf te popelen om een samenwerking met Defensie aan te gaan. Hier maken ze mobiele lichtmasten. En dat kun je op elke vrachtauto, militair voertuig, je kan het overal op bevestigen. Waardoor je in de nacht wel gewoon kunt werken en kunt opereren. Dat het nuttig is voor Defensie weet Martijn al. Want legers in het oosten van Europa werken er al mee. En het is meer dan alleen een lichtmast. Behalve lampen kunnen er veel meer toepassingen op worden gezet. Dus ook camerasystemen, night vision dingen, radarsystemen. Dus onze systemen zijn perfect geschikt voor het leger, zeker. Defensie kan hulp als deze goed gebruiken. En dat blijkt wel uit het bedrag dat is vrijgemaakt voor de defensie-industrie. 1 miljard euro. En daar kunnen ook Zeeuwse bedrijven gebruik van maken. Nou ja, heel graag. Onze afzetmarkt is met name nu Duitsland en Zwitserland. Een stukje Frankrijk, maar Nederland en zeker Defensie eigenlijk weinig. Volgens Defensie zijn innovaties noodzakelijk vanwege de toenemende dreigingen om ons heen. Denk aan drones of oorlogen die steeds dichterbij komen. Ja, er speelt nogal veel in de wereld. Dus de timing is zeker wel interessant. De BBB in Zeeland vindt dat de partij landelijk te ver is afgedreven van zijn idealen. Het moet volgens de Zeeuwse afdeling weer gaan over het behouden van dorpshuizen en goedkoop voedsel en minder over landelijke thema's. Dat vindt statenlid Kees Hansen uit Zierikzee. Verschillende media melden dat er crisisoverleg is bij de partij nadat de BBB bij de Kamerverkiezingen bijna de helft van de zetels is kwijtgeraakt. Jan-Paul van Hekken is opnieuw opgeroepen voor het Nederlands elftal. De verdediger uit Arnhemuiden kan volgende week in de interlandperiode de kwalificatie voor het WK veiligstellen met Oranje. Van Hekken speelt tot nu toe 7 interlands, maar op een eindtoernooi stond hij nog nooit. Maar dat kan dus gaan veranderen. Moet het Grevelingenmeer zoet worden of moet het zout blijven? In de loop van het volgend jaar moet bekend worden wat de voorkeur heeft. Uit een verkennend onderzoek van de provincie kwam al naar voren dat een zoetmeer mogelijk is. Ik zat zelf eigenlijk ook wel helemaal in die zoute lijn. Dus toen ik opeens hoorde van Grevelingen zoet, toen klapte er wel iets om van, hé, wacht eens even, dat zou misschien best eens kunnen. Een zoet Grevelingenmeer. Het kan volgens waterbouwkundige Ties Rijken uit Maarseveen. Hij voerde een verkenningsonderzoek uit in opdracht van de provincie Zeeland. Binnen 1 à 2 jaar kan 95% van het water in het meer zoet zijn. Strikt genomen is natuurlijk in het IJsselmeer en in het Volkerak, ja, die waren ook vroeger zout en die zijn ook zoet geworden. Dus op zich kan dat gewoon. Het is in deze tijd natuurlijk, grote veranderingen vinden we misschien enger dan in de jaren 70, maar het kan. Het werkt zo. Je verlegt de inlaat aan de oostkant van het Grevelingenmeer. Hierdoor stroomt zoet water uit het Krammer-Volkerak naar binnen in plaats van het zoute Oosterscheldewater. Aan de westkant bij de Brouwersdam bouw je een zoutdam, waardoor zout water onder de dam naar zee wordt geduwd. Er ontstaan 2 lagen, een bovenlaag van zoetwater en een onderlaag van zoutwater. Zoet rivierwater moet het zoute water naar buiten duwen. Een prachtige animatie, maar werkt het echt? Ja, zegt een deskundige van Deltares die het plan kritisch heeft gelezen. In principe werkt die methode. Het belangrijkste is dat je het meer gaat doorspoelen met zoet water. Dus de hoeveelheid zoet water die je hebt, dat is het belangrijkste. Maar is er wel genoeg zoetwater beschikbaar uit de grote rivieren? Volgens het plan wordt het Grevelingenmeer een zoetwaterbekken voor de landbouw. Maar ook de Rotterdamse haven heeft zoetwater nodig om verzilting tegen te gaan. Op jaarbasis valt er meer regen en komt er meer water binnen in Nederland dan we nodig hebben. Dus er is water beschikbaar, maar niet constant. Er zijn perioden van droogte. Door klimaatverandering is de verwachting dat droogteperiodes ook gaan toenemen. Is nu al het geval.
Dus het is de vraag van, is er altijd voldoende water? En als je water naar de Grevelingen gaat gebruiken, kan je het niet meer ergens anders gebruiken. Waar het nou juist om gaat, is dat de Grevelingen een reservoir wordt. Dus je voegt iets toe aan het hele zoetwaterdistributiesysteem. Dus als de nood het hoogst is en heel Nederland snakt naar zoet water, dan heeft Zuidwestelijke Delta de Grevelingen. En in de studio aangeschoven politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, het zijn eigenlijk alleen maar voordelen. Is dit plan door iedereen zo opgevat? Ja, dat zou je misschien denken, maar er is best veel kritiek op het plan. En dat is ook niet zo gek, want jarenlang is er ingestoken op zoutwater. Hè. Laat zoutwater vanuit de Noordzee in de Grevelingen om de waterkwaliteit te verbeteren voor de dieren en de planten die daar leven. Dus ja, als je dan nu over zoet gaat praten, dan is dat wel een soort omslag waar kritiek op komt. Ja, en wat nou als de keuze dan daadwerkelijk valt op het zoet maken van het meer? Nou, als dat gebeurt, en ik moet er nadrukkelijk bij zeggen dan is nog heel veel werk te doen, want dit is nog maar het begin. Hè. Dit onderzoek gaat er echt over van, is het technisch mogelijk om van zout naar zoet te gaan? Nou, dat is dus mogelijk blijkbaar. Maar er moet nog gekeken worden van wat betekent het voor de flora en fauna, voor de ecologie. Dus dan ben je echt nog heel veel onderzoeken verder. Ja, en wanneer kunnen we dan een definitief besluit verwachten? Nou, dat duurt nog jaren. Het is wel goed om te bedenken dat niet de provincie, maar het Rijk het uiteindelijk beslist. Marcel de Kranen, dankjewel. Staatsbosbeheer is gestart met groot bosonderhoud in de gemeente Sluis en Terneuzen. Zoals hier in bosgebied De Ratten bij Zuiddorpen. Het verschilt per locatie. Het kan bijvoorbeeld gaan om een dunning. Dan halen we bomen weg, zodat er meer licht en ruimte ontstaat voor vernieuwing, verjonging. Soms halen we zieke en zwakke bomen weg langs paden en grenzen. Dat is belangrijk om het bos toegankelijk te houden en ook bereikbaar voor onderhoud. En we doen ook nog stukjes bosrandbeheer. Dan creëren we een mooie structuur met ruimte voor struiken en bloemen, zodat ook insecten en vogels erop vooruit gaan. In het bos staan bomen met een oranje en soms met een blauwe stip. Oranje stippen die mogen eruit, dan weten de aannemers ook precies wat er weg mag. En de blauwe stippen die moeten bijvoorbeeld blijven staan. Waarom? Bijvoorbeeld omdat er een nest zit. En de werkzaamheden gaan nog de hele winter door. Vlissingen gaat het gebruik van kabelgoottegels vanaf volgend jaar toestaan. Daarmee kunnen eigenaren van elektrische auto's ook hun auto opladen met eigen stroom als ze geen eigen oprit hebben. Tot nu toe mogen er geen laadkabels over de stoep worden gelegd in verband met de veiligheid. Vlissingen is samen met Schouwen-Duiveland de laatste gemeente in Zeeland waar dit zo is geregeld. Schouwen-Duiveland heeft eerder al aangegeven de regels nog eens tegen het licht te houden. De 39-jarige Carolina Klein uit Zierikzee heeft al ruim 20 jaar haar rijbewijs. Maar toch heeft ze al jaren niet meer gereden omdat ze angstig is achter het stuur. En nu vindt ze het genoeg geweest. Toen ze haar verhaal op sociale media deelde, bleek dat ze niet de enige is met dit probleem. Op mijn 18e heb ik mijn rijbewijs gehaald. De eerste keer gezakt, maar de tweede keer was ik gelukkig geslaagd. Alleen zat ik nooit comfortabel in de auto. Dus echt van begin af aan voelde ik zoveel spanning. En die drempel werd steeds groter, waardoor ik uiteindelijk echt een angst heb ontwikkeld. Dus om die reden ben ik rijlessen gaan volgen. Een hele specifieke reden voor haar rijangst heeft Carolina niet. Daar heb ik echt vaak over nagedacht. Mijn moeder reed eigenlijk ook nooit auto. Zij was ook angstig, dus ik denk dat ik dat onbewust heb meegekregen. Ja, en hoe langer ik het zelf niet deed, hoe lastiger het voor mij werd om dan toch die auto in te stappen. Waardoor ik het uiteindelijk helemaal niet meer deed. Hey Carolien. Hey Ruud. Goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed met jou? Zeker met jou. Maar niet zelfstandig ergens heen kunnen rijden brak Carolina steeds meer op. Dus volgt ze sinds kort weer rijles. Naast mijn vaste baan ben ik fotograaf. Dus ik maak foto's voor horeca en accommodaties. Ja, en dat loopt eigenlijk steeds beter. En de aanvragen die stromen eigenlijk binnen. En ik ben nu afhankelijk van het openbaar vervoer. Ja, en in Zeeland is dat niet altijd even makkelijk. Waardoor ik nu echt dacht, ja, nu moet ik ervoor gaan. Nou, steek cool, hè? Yes. Instructeur Ruud geeft wel vaker les aan mensen met rijangst. En hij weet hoe hij dat aan moet pakken. Door proberen in de huid van die persoon te kruipen en kijken waar nou eigenlijk echt het probleem zit. En geduld. Geduld is een hele belangrijke. En geduld heeft ook Carolina nodig. Ja, alles in mij denkt, dit wil ik niet. Dus ik weet, mijn eerste rijles stonden we op een parkeerterrein. Ja, ik begon te zweten, te trillen. Alles in het verkeer gaat super snel. En als je daar natuurlijk nooit in zit, dan komt er gewoon hartstikke veel op je af. Is het warm hier? Een beetje. Toch wel een beetje in mijn zo dan. Hoppakee, we staan aan 17,5 graden.
Als het te koud wordt, moet je zeggen hoor. Nee hoor, lekker. Doe het daar meer wel aan. Ik heb bloedheet. Oh jee. Als Carolina haar verhaal op social media deelt, blijkt dat ze niet de enige is met dit probleem. Enorm veel reacties van over het algemeen vrouwen die dus ook niet durven te rijden. Ja, en door alle berichten die ik heb ontvangen denk ik, we can do this. Ik hoop gewoon dat ik daardoor vrouwen kan inspireren om toch ook een keer een les te boeken. Om eens te kijken van, goh, durf ik het aan om weer een keer de auto in te gaan. Ruud is ervan overtuigd dat het goed komt met Carolina. 100%. Absoluut. Ja, de motivatie van Carolina is zodanig groot dat het bijna onmogelijk is dat dat gaat mislukken. Dat gaat zeker lukken. Oh, het zit er weer op. Het ging goed. De spanning komt er nu wel even uit, merk ik. Maar ik ben blij dat het erop zit en ik voel me toch wel weer een beetje trots. Wie weet zien jullie me allemaal in de zomer scheuren over het eiland. Was het nou een tweede editie van de Nacht van de Nacht of heeft de gemeente Middelburg de stroomrekening niet betaald? Hoe het ook zij, in de gemeente brandde een groot deel van de avond gisteren geen straatverlichting. Terwijl hier in Vlissingen de lichten het nog wel deden, was dat een paar meter verderop in Middelburg niet meer het geval. Overigens was het niet in de hele gemeente donker. Huishoudens hadden er geen last van, net als verkeerslichten en de verlichting op de brug over het kanaal door Walcheren. En ook de sfeerverlichting bleef gewoon branden. De storing werd veroorzaakt door een kapotte sensor die de verlichting in de hele gemeente aanstuurt. Monteurs hebben in de loop van de avond de straatverlichting handmatig aangezet. En vandaag is de kapotte sensor weer vervangen en moet de straatlichting het vanavond weer naar behoren gaan doen. Het was een mooie dag vandaag met een nevelige start, maar verder vooral heel veel zon en temperaturen rond de 17 graden. Morgen start nog zonnig, maar bewolking krijgt al snel de overhand. Zondag dan keert de zon weer terug en met temperaturen onder de 15 graden wordt het wel wat frisser dan de afgelopen dagen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Dat is in de app of via omroepzeeland.nl. Voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.